Hobbywijnboeren in Noorbeek en feestelijke onthulling van beeld voor Dr. Zheng Tans. Ja, ik proef hier een Pinot Gris van de Vereniging van Wijnbouw in Noorbeek. Het wijnseizoen is zo'n beetje begonnen, binnenkort is de pluk. En hier zitten we dus niet bij een wijnboer, maar bij een hele vereniging. En de voorzitter. Ja. Ja. Hoe zit het dan, een vereniging? Dat is dan puur alleen voor de hobby? Of Ja. moet er toch nog ook iets overblijven? Of hoe werkt dat dan? Ja, dat is natuurlijk lastig, want het is wel een dure hobby. Hè? Want het kost heel veel tijd, heel veel energie. Ja. En bij tijdenwijden moet je natuurlijk ook materialen kopen. Dus het is wel belangrijk dat er af en toe wat geld binnenkomt. Maar het is natuurlijk voor ons niet het hoofddoel. Hè? Voor ons is het echt een hobbywijngaard. Maar die hobby die loopt wel een beetje uit de hand. Zoals vaak met hobby's, hè? Vaak met hobby's, hè? Ja. Want inmiddels zijn er meerdere wijngaarden in Noorbeek opgestart. En ook een stokerij. Dat allemaal voortkomende uit de opstart van deze wijngaard. Dus dat is puur Pinot Gris? Puur Pinot Gris, ja. Hoe groot is deze hier? Deze wijngaard is ongeveer een halve hectare. Hè? Maar dan heb je het over bruto oppervlak. Ja. Netto oppervlak praten wij over een aantal stokken. Ja. En dat zijn er ongeveer 1400 1400 stokken. En kan ik dan rekenen 1 fles per stok? Of? Nou, dat heb je heel mooi gezegd. Als je uitgaat van kwaliteit, dan rekenen wij ongeveer 1 fles op 1 stok. Dus los van het feit dat je lid van de vereniging bent en daar dus ook bij die eerste wijngaard mee betrokken bij bent, is dit nog je eigen perceel? Ja, dit is mijn eigen perceeltje Chardonnay. Oké. Ja, wij hebben ook bij de andere wijngaard hebben wij bewust gekozen voor een moeilijke druif. En dan denk ik dan van, ik heb hier te maken met een succesvolle ondernemer, dus dit kunt u dan hobby noemen, maar ik denk, ja, die man heeft toch dat ondernemen in zijn vingers, dus wie weet wil hij hier toch ook nog een of ander succesvol bedrijfje van maken? Of is nee, dat, een bedrijfje, ik ben er lang erachter, tot ik heb natuurlijk door mijn eigen bedrijf ben ik erachter gekomen wanneer je iets moois kunt opzetten. Ja. Hier kun je alleen maar iets moois maken op het gebied van kwaliteit. Om in de wijnbouw geld te verdienen, dan moet je meteen al in de 10, 20 hectare, dan moet je over 70, 80.000 flessen maken. Ja. Zoals onze grote vriend in Maastricht, een topwijnboer vind ik het, Mathieu Huls is een topwijn. Apostelhoeve, een hele mooie wijn maakt. Die echt een hele mooie wijn. Jaap Varennes. Nou, dit is de derde wijngaard van Noorbeek, hè, met de kerk op de achtergrond. En welke druiven hebt u hier aangeplant? Nou, in Noorbeek hadden we dus, zoals je gezien hebt, de Pinot Gris. Ja. Dat is een mooie witte druif, mooie witte wijn te maken. We hebben een Chardonnay. Nou, en als je als derde een wijngaardje start, dan is het natuurlijk niet zo dat je dus hetzelfde gaat doen wat anderen gedaan hebben. Dus je gaat het paletje voor Noorbeek compleet maken. En dat hebben we hier gedaan met rode wijn, dus met een Pinot Noir. Oké, het hele perceel? Nee, het is 3/4 rood en dat is Pinot Noir, maar ook een Merlot en een Cabernet Sauvignon. Merlot is ook rood. Hè? Ja, het zijn allemaal rode, maar het zijn specifieke druiven om de kracht eigenlijk van de Pinot Noir omhoog te brengen hier in dit gebied. En als we kijken naar de oogst van vorig jaar en ook de wijnen daarvan, die zijn perfect. Zeker als je op hout gelagerd hebt en mooi Frans eikenhout. Ja. Dus dan kun je zeggen van hier kun je in Noorbeek ook een hele mooie rode wijn maken. Ja. En de andere kwart van deze wijngaard is een Sauvignon Blanc. En jullie kiezen in Noorbeek echt voor authentieke druivenrassen van Noorbeek? Ja, dat is helemaal correct. Want je hebt tegenwoordig ook van die
laten we zeggen? Nou, je hebt die hybride rassen of resistent rassen. Nou, daar hebben wij bewust niet voor gekozen, omdat de kwaliteit van de grond, maar ook de kwaliteit van de ligging. Dus in het Noorderdal is natuurlijk een zuidligging mogelijk. En een zuidligging met deze helling, en deze kun je hier zien, dat zijn hellingen die best wel steil naar beneden gaan. Ja. Dan zie je dat die ook heel veel zonkracht kan ontvangen. En die zonkrachtmetingen die hebben we gedaan voordat we gingen aanplanten. Ja. En daar kon je heel goed zien dat wij genoeg zon hadden om een hele goede rode wijn te maken hier. Ja, en dan kun je ook de top druivenrassen planten. Precies. Huh? Nou, behalve wijn maken ze in Noorbeek tegenwoordig ook likeuren en zelfs grappa, dat is die witte. Maar dat heeft alles weer te maken met die 3 wijngaarden, toch? Of niet? Ja, precies. Wij krijgen dus de wijnschilletjes van onze wijnvrienden. Dus we helpen ze mee met de pluk. Ja. Dan slaan we die schilletjes op en die laten we vergisten. En de alcohol die daarin zit, die destilleren we dan met deze mooie ketel, destilleerketel. De Noorbeekse wijnboeren houden komende zondagmiddag open huis. Het werd hoog tijd voor een beeld van de oprichter van de Universiteit Maastricht, Dr. Zheng Tans. Zo vond een speciaal hiervoor opgericht comité. Het beeld, in de praktijk een beeldengroep, kon na enkele jaren voorbereiding feestelijk worden onthuld. U hebt meneer Tans ook nog gekend, hè? Ja, zeker. Tans hebben we nog gekend. En het idee voor dit monument is gekomen van Harry Gullikers. En die heeft gezegd, het zou eigenlijk de verdiensten ook wat Tans heeft gehad voor stad, regio, land en Europa, dat zouden we moeten symboliseren in een monument. Iets monumentaals. En daartoe hebben we met een paar mensen het initiatief genomen en gezegd, nou, dan moeten we dat proberen te verwezenlijken. En dat doen we niet op korte termijn, maar moeten we de tijd voor nemen. Want een goed idee, dat moet je even laten inzinken. En dan komt het ook naar boven. Ja. En dat monument staat hier nu. En het is echt een verrijking voor de stad, vind ik. Maar u had natuurlijk in deze vorm dat nog niet meteen in gedachten, want dat is het idee van de kunstenaar. De kunstenaar Kai Sponke, die heeft inderdaad, we hebben een paar keer met hem gesproken en gezegd waar rekening mee gehouden moest worden. En het moest uiteindelijk een sculptuur worden wat ook geïncorporeerd is in de stad zelf. Dus niet alleen voor de universiteit, maar het moet echt voor de stad zijn. Maar wat ook tevens die verwijzing naar die belangrijke betekenis van de universiteit voor de stad weergeeft. En dat heeft hij, mag ik in één woord zeggen, op een meesterlijke wijze heeft hij dat gedaan. En u hebt meneer Tans nog meegemaakt. Ja. Wat was het eigenlijk voor mens, voor type? Een doorzetter. Ja. Een doorzetter, die precies de koers wist te bepalen. En wat is nou knappe van mensen die een koers hebben, dat ze zich daaraan vasthouden. En dat ze zich niet laten afleiden, maar zeggen dat is de koers, dat is het doel en daar gaan we op af. Ja. Anders hadden we hier waarschijnlijk niet gestaan bij een universiteit. Absoluut niet. Nee. Wat vindt u nu van het eindresultaat? Ik vind het ontroerend mooi. We hadden het zien groeien. En op een gegeven moment kwam ik hier aanlopen op een stille ochtend en ik zag het monument. En dat was gewoon een emotioneel moment. Ik vind het prachtig geworden. Iets heel anders dan wij ons in het begin hadden kunnen voorstellen. Je denkt, dan gaan we weer een statig beeld in Maastricht op een sokkel. En dat dit het geworden is, daar zijn wij in ieder geval als comité ontzettend gelukkig mee. Ja, ik dacht, er komt een beeld van de oprichter van de universiteit. Maar ja, het is niet alleen een beeld van hem, het is een totaal project met banken en alles. Dat klopt. Ja. Was dat vanaf het begin de bedoeling ook? Ik kreeg het eerste telefoontje, ik geloof van meneer Beyer, Gert Beyer. En hij vroeg mij of ik een eerbiedwaardig portret kon maken van Tans. Dus dat was de eerste vraag.
Nou ja, op een gegeven moment werd duidelijk dat ik het monument mocht maken. En toen ben ik eigenlijk een beetje zelf met het idee gekomen, hoe ga je dat doen? Ja, en iedereen kent wel portretten in overheidsgebouwen. En toen dacht ik, ik wil er iets levendigs van maken. Ja. En dat kwam ook door de plek waar uiteindelijk voor gekozen is. Die plek, dat was dus hier, want er waren meerdere plekken mogelijk. En ik zag die enorme traffic van studenten. Toen dacht ik, god, dat zou leuk zijn om daar zo'n ontmoetingsplek van te maken. En je weet, ik verzamel ook veel stenen en veel andere dingen. Dus ik zag zo'n film voor me, die stenen, andere dingen en Thans daartussenin. Zo'n beetje als Columbus op een schip. Dat was een beetje het idee wat toen ontstond. En nou, de comité Thans, we waren snel gelijk gestemd. Okay. Dus en toen dan kwam er nog een heel lang traject achteraan voordat het hier staat. Maar, dat is ook wel een werk zo te zien, of niet? Ja, dat klopt. Ja. Ik heb het onderschat. Dat is altijd zo hè, met dit soort dingen. Op alle gebieden eigenlijk, want je hebt natuurlijk 1001 mogelijkheden. Er zijn heel veel mogelijkheden en variaties. En uiteindelijk is de tijd, de deadline, die forceert je gewoon tot concentratie. En dan lukt het. Ja. En je bent begonnen met het beeld van hem en toen de rest erbij? Of hoe werkt dat dan? Ja, ik ben begonnen met het beeld van hem. Dat was ook moeilijk, want ik kon alleen met foto's werken. Ja. En ik had wel wat gegoogeld en toen kreeg ik een hele mooie film van de VPRO, oude film van Thans, van zijn zoon Paul. En die heb ik goed kunnen gebruiken. Daar zag ik hem levend, daar hoorde ik zijn stem. Want als je een portret van iemand maakt, dan moet hij ook vertrouwd naar je worden. Ja. En anders dan heb je de hele tijd het gevoel dat je met een vreemde... Dus ik heb hem nooit in levende lijven gezien. Nee. En toch voel ik heb zoveel naar die foto's zitten kijken, nadat ik hem gekend heb. Het is natuurlijk niet zo, maar de visualiteit, als je lang ergens naar kijkt, geeft een enorme binding.